Hallo kijkers van OddRamers93 en welkom bij aflevering 45 van GTA Vice City. Vandaag gaan we de race doen. De vorige keer hebben we namelijk een beetje politieagentje gespeeld en een klein raceje gedaan. Om even, ja, een klein raceje. Maar nu gaan we de race der race doen. We gaan door de hele kaart van GTA Vice City racen. En dat allemaal in één race. En de verliezer verliest enorm veel geld en de winnaar wint enorm veel geld. Dus dit kan voor mij erg goed uitpakken. Zo. Dan gaan we maar beginnen. Zo, dit gaat meteen al goed. Deze race is niet zo moeilijk tot nu toe. Oh. Als ik maar niks ga missen. Ik bedoel van die waypoints en zo. Want de vorige keer, in de vorige race, miste ik een paar waypoints. Terwijl ik het toch duidelijk of overheen vloog, of doorheen reed. Maar blijkbaar vond het spel het niet zo. Maar ja, oké. Okay. Als het spel dat niet vindt, ja. Wat kan ik hier dan nog tegen doen? Maar we hebben toen uiteindelijk, na een heftig spannende race, wel gewonnen. Dit zal ook een spannende race worden. Omdat die, nou, omdat die zo groot is. Laten we het zeggen daarom. Omdat ik niet mijn auto moet laten ontploffen tijdens de hele grote race. Of de race der racen. Laten we hem zomaar even gaan noemen. De race der racen. The race of races. Zie je daar? Dat bedoel ik nou. Ik reed toch duidelijk door die waypoint heen? En toch denkt het spel van... Daniel, je hebt niet door die waypoint heen gereden. Ga eens helemaal terug. Ik ga door die waypoint heen rijden. Jongen. En dan moet ik weer helemaal achteruit. En in de tussentijd geef ik meer tijd aan de tegenstanders om mij in te halen. En ondertussen praten ze door mijn gesprekken heen hier. Mooi autootje, er zit geen radio in. En hij rijdt nog wel lekker snel ook. Hij ziet er goed uit. Hij rijdt. Hij bestuurt goed. Hij is lekker vlot. Maar het enige probleem is dat ze er door, dat ze de hele tijd in praten. Echt zo. Ja, er is een ontvoering geweest in. Wat boeit mij dat? Ik ben aan het racen, man. Vorige aflevering was Tommy, politieagent. Dan had je door mogen geven. Maar nu eventjes niet. Oké? Want wat moet mij dat iemand is ontvoerd ergens in de andere kant van de stad? Terwijl ik aan het racen ben. Tommy, we zien er misschien uit als een politieagent. Maar het is gewoon omdat hij zijn pakje mooi vindt. En omdat hij ook af en toe bij de politie kan werken. En dat de politie het minder erg vindt als hij wat criminaliteit uithaalt. Daarom heeft hij dat pakje aan. Tommy heeft dat pakje niet aan om elke politieagent in de hele stad te helpen. Wanneer hij... Tommy helpt de politieagenten als het goed uitkomt. Niet als, het, als hij midden in een race zit. De anderen hebben het me trouwens nog niet ingehaald. En mijn auto staat ook nog niet op ontploffen. Het gaat goed. Zo, maar dat betekent dus als we deze race af hebben, dat we nieuwe bedrijven kunnen kopen. En hoeveelste bedrijf is het dan al? Dan wordt het dan mijn vijfde bedrijf. Alleen dan moet ik wel even kijken van welk bedrijf ik nog kan kopen. Want ik weet niet zo, ik weet geen bedrijven meer uit mijn hoofd. Die ik zo zou kunnen kopen. Ik rij wel een paar keer door de stad heen, offscreen. Om te kijken wat ik, of ik nog bedrijven tegenkom. Is dat zo moeilijk? Normaal Nederlands. Nou ja, we are breakdown zone. Somewhere in downtown. More info is coming.
Ja, Downtown, dat is een. Ja, ik. Ja, Downtown is helemaal bij de emulation. Daar ga ik echt niet terug. Bam! $40.000. Oh yeah. Dat is een lekker bedrag. Zo, Tommy zit voorlopig niet meer in de geldproblemen. $150.000. Tommy, ik ben trots op je. En zo hebben we ook de garage kunnen completen. Het bedrijf loopt nu extra goed. We krijgen 6.500 per dag van het ene bedrijf. Dus het is ook dan. Het is tot nu toe de grootste asset die we hebben. Maar als jullie je afvragen, waar rijdt Daniel naartoe? Nou, ik ga kijken of die tank er eigenlijk staat. Die ik ergens rond aflevering 30 wil zeggen. Oh ja, dat is misschien ook wel leuk. Zet even in de comments neer wat ik in aflevering 50 moet gaan doen. Want ik wil daar een speciale aflevering van maken, een soort jubileum aflevering. Zodat het extra leuk is. Jongens, waarom staat die tank hier niet? Of is dit die tank? Het is een Patriot. Waarom staat die tank hier niet? Of gaat die tank hier pas staan als we het hele spel uit hebben gespeeld? Ik had daar die tank er altijd stond. Jongens, dat is mijn auto. Nou, ik kan alle auto's uitkiezen, maar deze is toch de mooiste. Hoppa. Ik dacht dat die tank er ging staan. Maar ja, dan weet ik niet of we in de volgende aflevering al een nieuwe missie gaan doen. Of een nieuwe bedrijf gaan kopen. Dat weet ik niet. Dan moet ik eerst even mijn bedrijf weten dat ik kan gaan kopen. Maar en anders, ja. Dan zien we wel wat we gaan doen. We kunnen namelijk nog zoveel doen. We kunnen extra side missies doen. Als we in voertuigen stappen. We kunnen in pakketjes zoeken. Wat ik trouwens niet zoveel ga doen. We kunnen stunt jumps doen. We kunnen dingen beroven. Misschien is dat wel leuk van in aflevering 50. Nou ja. Ik parkeer even deze auto hier. Zo. En dan ga ik even naar de kaart toe. En dan gaan we even kijken. Gewonnen. Eerste plaats. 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 En gewonnen. Eerste plaats. Helemaal geweldig. Hoe komt het dat ik hier minder lang over doe dan daar? Als ik dit goed bereken. Dus hier heb ik sneller gereden dan daar. Seems legit. Ja, het kan wel hoor. Zo. Ja. Nou, een flink bedrag. Ja. En dat betekent ook dat ik terug ga naar het Vercetti Versteed. Omdat we dit bedrijf tot een goed einde hebben gebracht. En ik dus daar. Ja, ik kan er wel op slaan, maar ik sla dan liever in het Vercetti Estate op. Dat is voor mij ook in één keer duidelijk als ik weer dit spel aanzet morgen. Stel je voor dat ik het vergeet. Wat ik de vorige had gedaan, dan kan ik meteen zien dat we die bedrijf hebben gecomplete. Klinkt heel ingewikkeld, is het niet. Het houdt er gewoon op in als we in het Vercetti Estate zijn. Dus het is voor mij een teken dat ik dat bedrijf, de garage, goed heb afgerond. Maar ja, ondertussen dat ik naar het Vercetti Versteed toe ga. Of nou ja, naar de kamer toe ga om op te slaan. Zeg ik tegen jullie. $5.000, hoppa. Zeg ik tegen jullie. Doe een duimpje omhoog. Help je mij mee, help je kanaal mee. En abonneer als jullie nog niet zijn geabonneerd. Dan zie ik jullie morgen weer. Tot morgen. Ik zeg doei!